Ja, en dus de heren van Kerkrade Wiki. Jo Linden en Jo Vleugels, toch? Correct. Helemaal correct. En we van net erbij is er Martin Kriewinkel, de vuurzitter en misschien ook wel de gronder, Ja. kan ik zeggen. Ja. En daar had de griep, ja. Veel lu aan de griep. En we wensen de Martin en alle lui die de griep hadden, best af. U komt het vertellen over Kerkrade Wiki. Iedereen kent natuurlijk Wikipedia. Ja. Ik zal het niet voor u zijn die niet wisten wat dat is. Maar voor Hans zou ze Wikipedia, zeg maar, Kerkrade. Dat is Kerkrade Wiki. Precies. En vertel eens, wat is het? Het is een encyclopedie. Ja. De stichting die de encyclopedie exploiteert besteedt aan jaar 30 jaar aan voor jubileum te vieren. Dat is Ja. de Stichting Kerkrade gisteren en vandaag. Ja, een historische kring, zeg maar. Historisch. Vergelijkbaar. Ja. Vergelijkbaar. En voor Hans en Kortkinderen, joh, daar misschien dat je daarvoor vertellen. Het werkterrein uitgebreid. Er was vroeger een hele populaire Facebookgroep We Love Kerkrade. Dat is nu hernoemd en dat is nu ook Kerkrade Wiki. En daar hebben we dus ook een bereik van 8.500 lu. Waarover we met kunnen communiceren, want dat is wel de bedoeling dat die encyclopedie dat tweerichting verkeer werd. Waarvan ook onder Gedder pagina staat een antwoordformulier of een reactieformulier. Waar jullie dus opmerkingen in kunnen zetten, maar met de Facebookgroep dat werkt prima. Ja, want nu maken die encyclopedie niet zelf. Hoor. Dat is voor een groot deel het uur dat, maar ook Ze vullen aan, nu er die wordt aanvullingen van gevraagd. u. Ja, Dus ze kan klopt. zelf dat dit klopt niet, of dit Ja. moet nu zeggen 51 zie je, of... Ja. Ja. Dus dat, Ja. dat is heel interactief is dat. Ja, en het grote voordeel vind ik ten opzichte van de traditionele media is dat we een heel goed inzicht aan wie kijkt. Waarvoor wisten het aantal bezoekers vorig jaar over de 100.000 van het percentage manslu, vrouwlu, de leeftijdscategorie. Ja, wat zijn het? Spaanse vrouwen, je wil kijken. Het chillen veel. Het is 55% manslu. En, maar ook wat vooral belangrijk is, waar komen jullie vandaan? Ja. En dan zal ze zien, ook dat is een voordeel van ten opzichte van traditionele media, we bereiken de ganse wereld. En een mooi voorbeeld is, een Wolfga woonde een jong, die vroeger een keer had gewoond, die nog heel erg geïnteresseerd is in Kerkrade. Dus laatst had de gemeente een busje uitgegeven voor blierij. En dan zei ja, dat vind ik nou jammer, dat had ik nog een keer gehad. Met die bussen bereikt zij de lui in de regio. Die kijken 2 keer in dat bus en dan geven bij door papier. En ja, we bereiken heel veel u, en dat zal ze zelf misschien ook kunnen bevestigen. In die jaren dat ik in Utrecht had gewoond, hou ik nog meer belangstelling voor Kerkrade wie nu. Ja, dat is wel waar. Ik denk dat dat zeker klopt. Interessant is natuurlijk ook, omdat u aan het vertellen wordt over dat er alles bij helpt, mannen, vrouwen, et cetera. Waar werd nu mensen op je klietst, wat sukken nu op Kerkrade Wiki? Dat moet er ook een idee van gaan natuurlijk. Ja, een absolute topscorer is Emma Kok. Ja. Verhouden op het moment dat met Helene Fischer optront, houden we op enig moment 3000 man tegelijk het zit op de site. Onder het sukken, ja, meteen gekeken. Er werd heel veel gezocht op Kerkrade, op het woordje Kerkrade. Ja. Ja, zelf schoot het 3e plaatsje. Ja, echt waar. Ja. Verkozen is staat in de top 5. Populaire zoekterm ben ik geworden. Ja. Helaas, door en ik heb minder goed gezelschap, wat ook heel erg gescoord had, is de bekende Paul Spiekerman. Ja. Wie door de uitspraak over zijn geweest. Ja, natuurlijk. Ja. Maar dat zijn zo'n beetje, en dat is Roger Dassen, als grote man bij ASML en Roy Jacobs. En ik heb het toch zien wat voor lui dat Kerkrade allemaal voortgebracht had. Geweldig. Milan van het is echt bezongen om te huren, wie dat werkt. Ja. Ik kijk ook vaak op de encyclopedie. Zeker wenn ze namen moet zweten of denk wat had hij voor een liedje gezongen toen. Het is echt heel erg leuk. En wie doet dat dan nu, joh? Zit er jullie hingen de computer hier schrijven of zo? Wie doet er dan dat? Ja, alle blijkjes doornemen, stadsjournalen, gemeenteuitgaven, verzoeken overal wat dingen. En dat vult ze aan. Ja. Maar daarmee ben ik veel stond daar, zo gemiddeld denk ik kwijt, alleen al met het updaten van de pagina's. Ja. Want er is wel allemaal weer een nieuwe voorzitter van een vraag benoemd. En of daar een onderscheiding krijgen of egal wat, toch heeft heel veel zitten zitten. En de controle. Ja, die kiest wel een hele hoop input van de mensen, die hebben ze ook heel gern, wie meer wie beter. Maar die moet alles controleren. Ja, het moet kloppen. Het moet kloppen. Althans, voor zover u dat kent, voorzie je natuurlijk.
Ja. De slogan is dat zo? Ja, dat is het zo. Ja. Maar het gaat nogal wiet. Voor het gemeentearchief in moeten duiken doen voor dat, om het heel zeker te weten. En ik had zo'n idee van wie wiet ze al terug in het ziet, dat informatie... Tot Rolduc toe. De vroegste geschiedenis. Annales Rodensis staat compleet erop, dus... is gedigitaliseerd. Ja. Maar wat vooral, dat is een beetje een omslag geweest van gemaakt aan een paar jaar geleden, dat ik gezegd heb van focussen vroeger alleen maar op het verleden van Kerkrade. Maar wat nu gebeurt is morgen verleden. Dus nu is morgen gisteren, Dus laten we ook de actualiteiten, ik noem maar de horeca op de maat in Kerkrade, waar 3 verschillende exploitanten zitten en 1 pand op het van de jaar. Trekt het geen meer aan wie niet had doorgezet en wie wordt dat een paar jaar geleden. Ja, en dat probeert u bij te houden. En wie je er nu met de medewerking van Lu Kerkrade? Dat is een voorlu die zich daar actief aan... Dat is een van de doelstellingen van deze middag eigenlijk, van verzond op zoek naar Ludius helpen. Als je kijkt naar onze gemiddelde leeftijd, dan is de continuïteit die is niet echt gegarandeerd. Maar we verkennen toch eigenlijk niet met 3 maanden. Dus we zouden heel schön vinden we de Lu met zouden helpen. En niet alleen als vrijwilliger met het aanleveren van informatie, maar eigenlijk zou we ook het bestuur moeten uitspreken. Dus het is echt ook, vanmiddag ook echt een oproep aan Lu, jullie helpen, want dan moet je het van onderaf, hoeks erbij komen. Precies. Ja. Vooral ook met het oog op een stuk techniek, waar ik me eerlijk gezegd persoonlijk ook heel veel zorg over maak. Wat is het effect van AI dadelijk op een encyclopedie? Dat is wel een interessant onderwerp. Ja, absoluut. Maar dan maakt ze zich zorgen. Want het gaat geen bekijken. Maar welke zorg maakt zich dan? Dat het niet meer... Ik denk dat als je een encyclopedie menu over een paar jaar. Want ik zag over 3 jaar van vertelling in Sched over meneer Kousen. Ik kreeg dan werd dat ad hoc, die pagina gegenereerd, zeg maar. Ja. Maar kan er dan niet samen in plaats van zorg maken, wat natuurlijk terecht is, ook je broek ervan maken? Dat ze op die manier ook pagina's... Enigszins wel, maar de controle is... de controle is natuurlijk gruwelijk. Wat is waar, wat is niet waar. Er kunnen heel kleine nuanceverschillen zitten, wat een artikel een heel ander idee geeft. Ja, ik heb er zover gebruik van maken. Ik ga net aan ChatGPT gevraagd van schrijf me een brochure voor Kerkrade Wiki. En dan kun je een stuk tekst doen, die denkt dat ze het zelf van de best houden gekend. Dat is meer de balans tussen... moet ik me zorgen over maken of kan je ook je broek over maken? Ja, het loopt 2 kanten op. De site van ons is bijvoorbeeld al beveiligd tegen de robots van ChatGPT. Die kunnen ze niet overnemen. En ik denk dat de grootste biedt je op bij je aan. Dit mag, dat mag niet. En het is toch een toekomst die we nog niet zeker wisten. Dus dan kan de jong Lu ook wel helpen. Maar ook de techniek. Waar meer feeling aan en met techniek misschien. Techniek, ja. Want we gaan 6000 pagina's en die zijn op Gedderwoord fulltekst doorzoekbaar. En er is toch een stuk techniek voor nodig. En wat we ook heel vroeg met zijn is dat we, en dat is pas recentelijk besproken, dat we toch een stuk samenwerking met de gemeente willen gaan doen. Want linksom en vreedzaam, maar we zijn ook een stuk Kerkrade promotie natuurlijk. Ze kijken een aantal bezoekers. Dan moeten ze allemaal samenwerken. Dat soort dingen is allemaal meer wie zwaai hoor, wel eens. Geweldig leuk. En ik hoop hij ook nog eens een keertje komen bij de buren, want ook de samenwerking met Eigelshoven door de eeuwen heen en de historische kringenkerk over dezelfde doelstelling. Ja, natuurlijk. En dat zouden we samen moeten kunnen pakken. Nou, hartstikke goed. Ik wens je veel succes met Kerkrade Wiki en dat nog veel meer lui daarvoor klietsen, want dat is toch het wichtigste. En het is heel nuttig, ik weet het zelf uit ervaring, dat ze heel veel kunnen swingen. Ja, hartstikke leuk. Bedankt, allebei de jongens. Ook bedankt voor de uitnodiging. Luchtig Martin. Ja, zal we doen. Oké. Dankjewel. Ja.